ATS HDTV. Let's kneel down for prayer. Laat ons neerknielen voor gebed. Our gracious and eternal Father, Genadige en eeuwige Vader, we come before thy throne of grace. we komen voor uw troon van genade. Thank you, Lord, for giving us this holy Sabbath, Dank u, Heer, voor het geven van ons van deze heilige Sabbat, where we can have this holy convocation. waar wij samen kunnen komen. And I pray for everyone who has come here to feed upon your word, En ik bid voor elk een die vandaag hier is gekomen om te voeden op uw woord, that the Holy Spirit will guide each one of them. dat uw Heilige Geest elk een van hen zal leiden. And I pray that you'll anoint my lips as I break the bread of life. Ik bid dat u mijn lippen zalft als ik het woord eeuwige brood brengt. I thank you for the offering that we just collected. Ik dank u voor de offer dat we net hebben opgehaald. I pray that you'll bless this offering, Ik bid dat u deze offer mag zegenen, that you'll multiply it, dat het zich mag vermenigvuldigen. and that this money will be used for your glory and honor Dat het gebruikt mag worden, deze geld, voor uw eer en waarde. in spreading the everlasting gospel. En het delen van de eeuwige boodschap. Thank you once again for hearing our prayers. Dank u voor nogmaals het luisteren naar onze I gebeden. pray in Jesus' name. Bid ik in Jezus' naam. Amen. Amen. Greetings from India. U krijgt de groeten vanuit India. I wish you all a blessed Sabbath. En ik wens u allemaal een gezegende Sabbat. I know I see a lot of familiar faces. Ik zie een hoop bekende gezichten. It looks like the camp meeting is continuing. Het lijkt alsof de kampmeeting doorgaat. But nevertheless, those who are new to me, Maar nogmaals, zij die nieuw zijn voor mij. I come from India. Ik kom uit India. And my wife didn't come with me. Mijn vrouw is niet samen met mij gekomen. And anyhow, she's happy that I'm flying back tomorrow. En ze is dus blij dat ik morgen terugvlieg. It's a joy to be here. Het is een blije voldoening om hier te zijn. And I enjoyed the camp meeting. En ik heb genoten van de kampmeeting. And we know that we are one Sabbath closer to the second coming of Jesus Christ. En we weten dat wij één Sabbat dichter bij de komst zijn van Jezus Christus. What is our work to do today? Wat is ons werk om vandaag te doen? We need to prepare for eternity. We moeten ons voorbereiden voor de eeuwigheid. And that's the theme of my sermon this morning. En dat is ook het thema van mijn preek vanochtend. I've got a very long introduction Ik heb een hele lange introductie, because I don't want to be misunderstood. omdat ik niet verkeerd begrepen wil worden. But I'm going to talk to you about the time that we are living in. Maar ik ga met u spreken over de tijd waarin we leven. We have to be serious with life We moeten serieus zijn met leven. because a Omdat- time is coming Omdat er een tijd komt that we will not have this freedom to worship here. dat wij de vrijheid niet zullen hebben om hier te aanbidden. Now, by profession, I was a political cartoonist. Ik had als professie een politieke cartoontekenaar, was ik. And I've been following the news. En ik heb de nieuws gevolgd. But that's before I was
reconverted because I'm a born Seventh-day Adventist. Maar dat was voordat ik me zou bekeren. Ik ben een wedergeboren Zevende-dag Adventist. You know, many born Adventists are Adventists because of their parents. Velen zijn Adventisten vanwege hun Thank ouders. you. I never tasted Jesus. Ik heb Jezus nooit geproefd. To me, religion was only an identity. Voor mij was religie alleen maar een identiteit. It was not an experience. Het was geen ervaring. And therefore, I detested religion. Daarom had ik een hekel aan religie. And for 10 years, I did not go to church. En voor 10 jaar ben ik niet naar de kerk geweest. But to make the story short, Om het verhaal kort te maken. when I was in Australia, Toen ik in Australië was staying with a pastor, en ik verbleef in het huis van een pastor. every morning and evening is worship. Elke ochtend en avond is het avondwijding, ochtendwijding. And it was boring time for me. En dat was een tijd voor mij dat het niet leuk was. But then, being a political cartoonist, Maar omdat ik een politieke cartoonist was, the pastor did a study on Daniel chapter 2. had de pastor een studie gedaan op Daniël hoofdstuk 2. And I always wanted Europe to be united. En ik heb altijd gewild dat Europa zich zou verenigen. And I used to wonder, why was Europe divided? En ik was stil nog aan het mezelf aan het afvragen, waarom is Europa nog steeds uit elkaar gescheiden? And I got my answer En ik kreeg mijn antwoord. by understanding Daniel chapter 2. Door het begrip te krijgen van Daniël hoofdstuk 2. And since then, I've given my life for Jesus. En sindsdien heb ik mijn leven aan Jezus gegeven. Amen. We know the great controversy has not ended. We weten dat de grote strijd nog niet is afgelopen. The two protagonists are here, Satan and Jesus Christ. De twee protagonisten zijn Jezus en Satan. But we know the great controversy will come to a close. Maar we weten dat de grote strijd tot een einde zal gebracht worden. And we as humans En wij als de mensen are caught up in this great controversy. zijn gevangen in deze grote strijd. In het midden van deze grote strijd. God wants us to vindicate his character, God wil dat wij zijn karakter, to vindicate his law. zijn wetten zouden laten goed blijken. But the devil wants to take us away from God. Maar de duivel wil ons weghalen van God. Now the devil has got his agents. De duivel heeft zijn agenten. And his primary agent En zijn familieagenten is the Roman Catholic Church. is de Romeinse katholieke kerk. Now, I'm not talking about people in the Roman Catholic Church. Ik heb het niet over de mensen in de katholieke kerk. I'm talking about the system that exists in this great apostate church. Maar ik heb het over het systeem dat bestaat in deze grote apostolische kerk. Whether you like it or not, this power will take control of your lives. Als je het leuk vindt of niet, deze macht zal controle nemen over je leven. The way you work will change. Hoe je werkt zal veranderen. The way you think, you will change. De manier hoe je denkt zal veranderen. And this power is working against God. En deze macht is aan het werken tegen God. As it says here in Revelation 13:6, Zoals het hier zegt in Openbaring 13 vers 6. that he opened his mouth in blasphemy against God, En hij opende zijn mond in tegenspraak tegen God. to 13 vers 6. blaspheme his name, En het beest opende zijn mond tot lastering tegen God, And om zijn his naam te lasteren. tabernacle. En zijn tent. So that means Satan has got a counterfeit sacrificial system. Dat betekent dat Satan een tegenovergestelde manier van aanbidding heeft. Ja. And also blaspheme that dwell in heaven. En ook godslastering dat tegen God ingaat. Now, if I had time, I would have showed you some Catholic documentations Als ik tijd had, had ik je een paar katholieke documenten laten zien. showing that this apostate church blasphemes against God and his angels.
En die jou zou laten zien dat het type kerk godlastering uitspreekt tegen God en tegen zijn kerk. But I know we are fighting against time right now. Maar ik weet dat we nu te maken hebben met tijd. Dus, But I'm sure with this presentation, you'll forget about lunch. maar ik weet met deze presentatie zullen we vergeten dat er lunch komt. Your stomach will not talk to you. Uw maag zal niet met u spreken of aan u spreken. And so, this church En zo deze kerk is Satan's primary agent. is Satans primaire agent. As you look at this quotation here, Als je kijkt naar deze citaat hier, Satan's chief agent Satans hoofdagent in bringing about the rejection of the fourth commandment die het zover brengt om het tegenwerpen van het vierde gebod and the institution of the first day of the week as a day of rest en het brengen van de eerste dag van de week als een dag van rust has been the Roman Catholic Church. is altijd van de katholieke kerk geweest. Very clear. Heel duidelijk. And therefore we need to expose the man of sin. En daarom moeten we de man der zonde duidelijk laten bemerken. Because very soon the Sunday law will be passed. Want spoedig zal de zondagswet doorgelaten worden. And now Jonathan Berry has not been confirmed yet. Nu, Jonathan Berry is nog niet bekendgemaakt. He is the solicitor for the Department of Labor in America. Hij is de advocaat voor het departement van werken. And I call him Mr. Sunday Law En ze noemen hem meester zondagswet. because he will legislate the Sunday law. Want hij gaat wet maken van de zondagswet. You know, the Pope has got his helpers. Weet u, de paus heeft zijn mensen die hem helpen. He is behind the scenes. Hij is achter de schermen. And therefore, very soon the world will be enslaved by lies. En spoedig zal daarom de mensen door leugens worden tot slaaf gemaakt. The world will believe by keeping Sunday we can counteract climate change. De wereld zal geloven dat door de zondag te onderhouden zij tegen de klimaatverandering They will kunnen ingaan. believe that by keeping Sunday, morality will come back to this world. Ze zullen geloven dat het door zondag te onderhouden de moraliteit weer in gang zal worden And gezet. in de very wereld. soon they will believe that Sabbath keepers are troublers of this world. En dan zullen ze spoedig geloven dat de mensen die de Sabbat onderhouden, dat And zijn therefore, probleemmakers. this sermon is not for the sake of preaching, but is for making you to get ready. Daarom is deze preek niet alleen maar om het preken, maar is om u te helpen klaar te zijn. As you look at this quotation, it says the Roman Catholic Church does not deny the part she has acted in this change. Als je deze citaat ziet, de Romeinse katholieke kerk ontkent niet welk deel ze hebben gehad in deze verandering. But makes a boast of her power. Maar laten duidelijk zien dat zij de macht hebben. Because it says here, the Bible gives no sanction to this change. Omdat de Heer zegt dat de Bijbel niks doet tegen deze verandering. And that Protestants have no scriptural authority for Sunday worship. En zegt dat de protestanten geen bijbelse woorden hebben voor deze aanbidding op zondag. And so the world will believe the lies of the devil. Dus de wereld zal dan de leugens van de duivel geloven. And a day is coming that you cannot buy or sell. Een dag komt dat je niet zal kunnen kopen of verkopen. How many of you have faced persecution? Hoeveel van u hebben vervolging meegemaakt? I'm sure no one. Well, when persecution comes, Maar wanneer vervolging komt, that time your character will be tested. dan zal uw karakter getest worden. You know, whenever a company brings out a new car model, Weet je, wanneer een autobedrijf een nieuwe auto
merk what do uitbrengt, they do? They have a crash test. dan hebben ze een crashtest. A lot of tests goes into it. Heel veel testen gaan daarin. And therefore, before the Sunday law comes, we have to be strong in the Lord. En daarom, voordat de zondagswet komt, moeten wij sterk zijn in de Heer. Therefore, when trials come to you, praise the Lord. Daarom, wanneer u testen ondergaat, moet u de Heer prijzen. Trials are more precious than silver and gold. Ze zijn veel waardevoller dan zilver en goud, die testen. I know Seventh-day Adventists know a lot. Ik weet dat Zevendaags Adventisten veel weten. But most of us have what? A head religion. Maar heel veel van ons hebben alleen maar een hoofdreligie. We are not putting it into practice. We zetten het niet in de praktijk om. So now my question is, Dus mijn vraag nu is, okay, well, that is no buy, no sell from Revelation 13:17. we hebben deze niet kopen en verkoop van Openbaring 13 Now vers my 17. question is, how many SDAs will stand for Jesus when the Sunday law comes? Mijn vraag is dus nu, hoeveel ZDA's zullen staan wanneer de zondagswet komt voor Jezus? If you look at the pen of inspiration, Als je kijkt naar de pen van inspiratie, I would love if all Seventh-day Adventists will be saved in God's kingdom. ik zou willen dat elke Zevendaags Adventist gered zou worden in Gods koninkrijk. But if you look at this quotation here, Maar als je kijkt naar deze citaat, it is a solemn statement that I make to the church that not 1 in 20 whose names are registered upon the church books are prepared to close their earthly history and would be as verily without God and without hope in the world as the common sinner. ik maak deze duidelijke statement dat niet 1 in 20 wiens naam geschreven staat in de kerkboeken zijn klaar in de wereldse geschiedenis om zonder God of zonder hoop in de wereld om te gaan als normale zondaars. I know many are worried to have their names in the church. Ik weet dat velen werken om hun namen in de kerken te krijgen. I mean, it's not bad to have your name in the church book, Het is toch niet slecht om je naam in de kerkboek te hebben, but it's not a ticket to heaven. maar het is niet uw ticket naar de hemel. Your name has to be in the book of life. Uw naam moet in het boek des levens staan. So now, when you look at this ratio now, Als je kijkt naar deze ratio dat nu daar aangegeven wordt, let's be gracious and we'll make it as 1:20. laten we dan genadig zijn en dan zeggen dat het 1 tot 25 zou zijn. Now let's look at the pie chart. En laten we kijken naar de verdeling in de taart. Okay, so here is the visual representation of the ratio. Dit is de visuele representatie van de ratio. Oh, sorry, I did something wrong here. Ik heb een verkeerde knop gedrukt. Okay, it's back. Het is terug. Okay, that means when you see 20 Adventists, only one will be saved. Dat betekent dat wanneer je 20 Adventisten ziet, alleen maar één van hen zal gered worden. Now you can imagine how many will be saved in this congregation. Dan kunt u nu indenken hoeveel die hier nu zijn gered zullen worden. Now, what's the population of Seventh-day Adventists in the world today? Wat is de populatie van Zevendaags Adventisten vandaag de dag in de wereld? Okay, 23 million. 23 miljoen mensen. Okay, so now let's do some mathematics. Laten we even gaan rekenen. So that means 20 people are lost and one is saved. Dat betekent dus 20 gaan verloren en 1 wordt gered. So now 1:20 is 5%. 1 staat op 20 is dus 5%. Let's do the mathematics of 23 million. Als we de berekening doen over 23 miljoen, You have 1,150,000. dan hebben we 1.150.000 mensen. Now here Sister Ellen G. White says, En nu, hier zegt Sister Ellen White, as the storm approaches, als de storm ons bereikt, a large class who have professed faith in the third angel's message een grote groep dat geloof heeft gegeven aan de derde engelboodschap,
but have not been sanctified through obedience to the truth, maar niet geheiligd zijn geworden door gehoorzaamheid aan de waarheid, abandon their position and join the ranks of the opposition. dan verlaten ze hun positie en dan gaan ze aan de oppositie, aan de kant van de tegenstanders. By uniting with the world and partaking of its spirit, Door zich te verenigen met de wereld en deel te nemen aan zijn geest, they have come to view matters in nearly the same light. zijn ze erbij gekomen om de dingen te zien in dezelfde licht. And when the test is brought, they are prepared to choose the easy, popular side. En wanneer de test dan daar gebracht wordt, dan zijn ze bereid om de makkelijkste weg te kiezen. En de Then makkelijkste zijn. you will know who's a true seven-day Adventist. Dan zal je weten wie een ware zevendag Adventist is. Now it says, men of talent. En het zegt de mens van talenten. Okay, popular preachers, Populaire predikanten, who has a great following. die een grote gevolg hebben. It says here, Het zegt hier. they will become what? Zij zullen wat worden? Your most bitter enemies of their former brethren. Zij zullen de meest gebitterde vijanden worden van hun vorige broeders. You know, a Roman Catholic Een Romeinse katholiek does not really know how an Adventist think. weet eigenlijk niet hoe een zevendag Adventist denkt. But an Adventist knows how an Adventist thinks. Maar een Adventist weet precies hoe een Adventist denkt. So you can imagine Dus je kunt je when they inbeelden. become your bitterest enemy. Dan kun je je indenken wanneer zij jouw bittere vijand zijn When you geworden. come before the magistrate, Wanneer je voor de rechter komt, don't be surprised. word dan niet verrast. Maybe your pastor is sitting there before you. Dan zit misschien uw pastor daar tegenover u. And accusing you of many things. En u beschuldigend van heel veel dingen. Because they will do what? Stir up the rulers against you. Want wat gaan ze doen? Ze zullen de leiders tegen u zetten. Okay, the Lord has a controversy with his professed people in these last days. De Heer heeft een strijd met zijn mensen die vandaag zeggen dat ze van hem zijn. And men in responsible positions En velen in verantwoordelijke posities will take a course directly opposite to that pursued by Nehemiah. en ze zullen een leiding nemen die tegenover staat, net als toen Nehemia werd vervolgd. Now you need to go and read Nehemiah chapter 13. Dus dan moeten we naar Nehemia hoofdstuk 13 gaan. Okay, you can read that at home Je kunt dat thuis lezen, because we are trying to save some time. omdat wij proberen tijd te besparen. So now let's look how truth progressed over the centuries. Dan laten we dan gaan kijken hoe de waarheid zich voortkabbelde in de eeuwen die voorbij Okay, zijn very gegaan. quickly, the first church was Ephesus. Heel snel, de eerste kerk was Efesius. And God always had a people throughout the centuries. En God heeft altijd door de eeuw geen mensen gehad. Then we have Smyrna. Dan heb je Smyrna. And the dates are there. En de datums zijn daar, Okay, de jaartallen. I can see quite a few of you are taking notes. Ik zie dat heel veel van jullie notities zijn aan het maken. Let me just remind you again. Laat me het je nog een keer herinneren. All my PowerPoints are free. No copyrights. I can give it to you. Al mijn PowerPoints zijn vrij. Je kunt ze van mij krijgen. Er zijn geen copyrights. You only have to give me your WhatsApp number or your email Je hoeft alleen address. maar je WhatsApp-nummer of je e-mailadres aan mij te geven. And you will have my PowerPoint. En dan zult u mijn PowerPoints ontvangen. It will be a read-only file Het zou wel een read-only file so zijn. that you cannot make changes. Zodat u geen veranderingen kan brengen daarin. So I appreciate what you're doing, taking down notes. Ik waardeer wat u doet, dat u notities maakt. Okay, so next is Pergamos. Het volgende is Pergamum. Next is Thyatira. Daarna is Thyatira. When the Dark Ages started. Toen de donkere eeuwen waren begonnen. And all these groups of people went into hiding. En al deze groep mensen zijn zich gaan verschuilen. Next we have Sardis. Daarna hebben we Sardis. When the Protestant Reformation began.
Toen de protest van de reformatie was begonnen. And remember, the Lutheran Church and the Anglican Church and the Reformed Church broke away from the Roman Catholic Church. En herinnert u dat de Lutheraanse kerk en de Anglicaanse kerk en de Reformkerk die zijn gescheiden van de Romeinse kerk. And there were other groups that went into hiding. En er waren ook andere groepen die zich zijn gaan verschuilen. Now this was during the Dark Ages. Dit was gedurende de duistere eeuwen. And then we come to Philadelphia. En dan komen we aan Philadelphia. And remember the Wesley brothers were thrown out from the Anglican Church. En weet u nog dat de Wesley-broers werden weggestuurd van The Methodist Church en de Methodistische was kerk persecuted by the Anglicans. werd vervolgd door de Anglikanen. You know, history tells us this. Dit is wat de geschiedenis tegen ons What zegt. took place in the past. Wat in het verleden zich plaats heeft gevonden. And now we come to our time. En nu komen we tot onze tijd. Laodicea. Laodicea. What is our condition, church condition today? Wat Lukewarm. Wat is onze kerkconditie vandaag de dag? We zijn lukewarm. And zijn this lauw. church began from 1844 to the second advent. En deze kerk is begonnen in 1844 en gaat door tot de tweede wederkomst van To be Jezus. more precise, 1863, when the Seventh-day Adventist Church came into existence. Om duidelijk te zijn is 1863. 1863 toen de Zevende Adventistische kerk bekend werd. And so these are the 5 churches of Revelation chapter 2 and 3. En deze zijn de 5 kerken van Openbaringen 1 en 2. There is no 8th church. Er is geen 8e kerk. There is only 7 Er churches. zijn alleen maar 7 kerken. And then after that, Jesus will come. En nadien zal Jezus terugkomen. You know, this is the Christian history of our churches. Dit is onze christelijke geschiedenis van onze kerk. This tells us where we are in time. Dit vertelt ons waar we nu staan in de tijd. And so the names of the 7 churches are symbolic of God's true church in different periods of the Christian era. Dus de naam van de 7 kerken staan symbolisch voor een godskerk in de verschillende perioden van de christelijke era. The 7 churches reveals what? The condition of God's church at different periods in the history of the world. De 7 kerken laten duidelijk zien hoe de conditie was van Gods kerk in de verschillende perioden van de geschiedenis van de wereld. What is the condition of God's church today? Wat is de conditie van Gods kerk vandaag de dag? You can go and read Revelation chapter 3 verse 14 to 18 or to 19 I should Dan say. kunt u Openbaring 3 gaan lezen van 14 tot en met 19. moet And ik therefore zeggen. Jesus is saying, En daar is wat Jezus as zegt. many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous therefore and do what? Repent. Openbaring 3 That's vers 19. 19, oké. En dan zegt Jezus, ik weet uw werken en liefde en geloof en dienstbetoon en uw volharding en uw laatste werken, die meer zijn dan de eerste. You know, we cannot be silent when truth is attacked. We kunnen niet stil blijven wanneer de waarheid aangevallen wordt. Now, I am an elder of the organized church, Ik ben een ouderling van de georganiseerde kerk. but I don't compromise truth. Maar ik doe geen water bij de wijn als het om de waarheid gaat. I have not been taken out yet, Ik ben nog niet uitgeplaatst. but I guess my days are numbered, Maar ik denk dat mijn dagen genummerd zijn. because a time is coming Want er komt een tijd that all Christian denominations dat alle christelijke denominaties will join in this one world religion. dat ze zullen zich samenvoegen in deze één wereld religie. So now when you see articles like this Dus wanneer je dan artikels als deze ziet from adventisttoday.org, van adventisttoday.org, that says the Vatican hasn't the slightest interest in Seventh-day Adventists. en die zegt dat de Vaticaan geen enkele interesse heeft in de zevende-dags Adventisten. How many of you believe this? Hoeveel van jullie gelooft aan dit? No hands. Ik zie geen handen. Let's quit making disparaging accusations about them. Laten we dan stoppen met
beschuldigingen aan deze mensen. Now you can go on Google and read the whole article, En dan kan je nu gaan googlen en het hele artikel lezen. but don't get converted. Maar alsjeblieft, bekeer u niet tot hem. Let the Holy Spirit guide you as you read this article. Laat de Heilige Geest u leiden als u deze artikel leest. You know, if I can have a separate session how a Jesuit mind works. Ik kan een aparte sessie hebben over deze dingen, hoe mijn werk daarover gaat. It's amazing. Het is verbazingwekkend. They are better than the Mossads. Ze zijn beter dan de Mossad-spionnen. Now, in my life, 2 Jesuits have been spying on me. En in mijn leven hebben 2 Jesuiten mij bespioneerd. And it's very interesting how they work. En het is heel interessant hoe zij werken. The first offer that they will give, De eerste aanbieding dat ze u zullen doen, they talk about money. dan spreken ze over geld. Money is not a problem. Geld is geen probleem. And so that was the first invitation that person gave me. Dat was de eerste uitnodiging dat die persoon mij, of aanbod dat die persoon mij And gaf. of course, to make the story short, En om die verhaal kort te maken, he said, I want to give you some money for your ministry. hij zei, ik wil je wat geld geven voor je ministerie, I said, jouw bediening. but I was a bit reluctant. En ik was een beetje, ja, He's maakte me niks saying, uit. it's not much. Hij zei, het is niet veel. So he gave me, Dus gaf hij mij, it was all bound up, en het was allemaal gebundeld. and you can smell the wood of this currency. En je kon de waarde van deze geld ruiken. Because Jesuits, they print their money. Omdat de Jesuiten hun eigen geld drukken. And so when you look at such articles like this, En wanneer ik zulke artikels zie, who is the writer really? dan vraag je jezelf af wie die schrijver is. Go to Google and check for yourself. Ga googlen en zie wat het, voor jezelf wie het is. The Antichrist will go after God's people. De antichristus zal achter Gods volk aangaan. As it says here in Revelation 13:7, Zoals het hier zegt in Openbaring 13 vers 7. and it was given unto him to do what? To make war with the saints. En er werd hem gegeven wat? Om tegen de heilige oorlog te voeren. Go to Revelation 12:17. En als je naar Openbaring 12, 17 That gaat. says that the dragon was wroth with the woman En het zegt dat de draak werd toornig op de vrouw. and went to make war with the remnant of her seed, En ging heen om oorlog te voeren tegen de overige van haar which nageslacht. keep the commandments of God and have the testimony of Jesus De Christ. geboden van God bewaren en het getuigenis van Jezus hebben. So the devil is angry with God's remnant church. Dus de duivel is boos met Gods overblijfselkerk. The devil is angry with the visible church of the Seventh-day Adventist church. De duivel is boos met de kerk van de Zevende Adventisten dat je kan zien. But the devil makes war with whom? With the remnant of her seed. Maar de duivel pleegt oorlog tegen de overblijfselen van haar nageslacht. Now I know the wheat and tares are in God's church. Ik weet dat de tarwe en onkruid in Gods kerk zijn. And we are not to separate the wheat and tares unless you're God. En dat we ze niet mogen scheiden uit elkaar in het huis van God. There are God's people in the visible church as well in the invisible church. Ze zijn Gods volk in de kerk dat je kan zien en in de kerk dat je niet kan zien. Now I'll explain myself more as I go through the presentation. Ik ga mezelf beter uitleggen als ik doorga in de So presentatie. as you see here in Revelation 17:12, it says, the 10 horns which thou sawest are 10 kings which have received no kingdom as yet, but when they receive, they will give it to the beast. En het zegt hier in Openbaring 17 vers 12, en de 10 horens die gij zaagt zijn 10 koningen die nog geen koningschap hebben ontvangen, maar 1 uur ontvangen zijn macht als koningen met het beest. This verse has not been fulfilled, but very soon it will be fulfilled. Deze vers is nog niet in vervulling gegaan, maar spoedig zal dat in vervulling gaan. So when you go to verse 13, Wanneer je dus naar vers 13 it gaat, says a day is coming, they will have one mind.
En het zegt dat er een dag komt dat ze één van gedachten zullen zijn. And they shall give their power and strength unto the beast. En hun macht en kracht zullen geven aan het beest. That's why if you look at the ecumenical movement today, Daarom als je naar de ecumenische beweging vandaag kijkt, it's going on in the Christian world. gebeurt dat in de christelijke wereld. It's going on also in the non-Christian world. En het gaat ook door in de niet-christelijke wereld. They want to unite all the world religions under one head. Ze willen alle wereldreligieën verenigen onder één hoofd. And when they have one mind, En wanneer ze één van gedachten zijn, what it says in verse 14, these zegt shall in make vers 14? war with the Lamb. dan zegt het in vers 14 dat zij oorlog zullen voeren tegen het lam. Who is the Lamb? Wie is de lam? Jesus Christ. Jezus Christus. Now, does it mean that they will go to third heaven and make war with God? Betekent het dat ze naar de derde hemel zullen gaan en oorlog voeren met God? No, they'll make war with God's people. Ze doen dat met het volk van God. And so, in light of this great ecumenical movement, Dus in licht van deze grote ecumenische beweging they have had great success. hebben ze grote succes geboekt. Now, remember the Protestant Reformation En herinner de protest van de Reformatie began when? On October 31, 1517. die startte in oktober 31 van 1517. And officially it died on October 31, 20 and 17. That's a mistake there, 17. En officieel is dat in oktober 31 2017 gestorven. But Dat is remember, een fout die daar staat. our protest Maar has herinner, not ended. onze protest gaat nog steeds door. Now I strongly say this, Maar ik zeg nu heel sterk that we need to continue the protest. dat we de protest door moeten blijven voeren. Het mag niet Well, stoppen. the visible church may not be protesting, Terwijl de visuele kerk niet aan het protesteren is, neither can they protest, ook niet kunnen zij protesteren. because everything is going to be based on the common good. Want alles zal gebaseerd worden op de gemene goed. Now let me just share you one documentation. Laat me één documentatie met u delen. It's the tip of the iceberg. Oh, again I make the same mistake. Het is de tip van de ijsberg en ik heb weer It dezelfde fout says here, gemaakt. Catholic social thought, the principle of the common good. Het zegt dat uw katholieke sociale manier van denken, de principe van de algemene goed. Now remember, if you look at the world's system, En herinner, als je kijkt naar de wereldse systeem, it is going to be based all on the Catholic social teachings. het zal allemaal gebaseerd worden op de katholieke sociale leren. Now if you talk about the economy, En nu, als je spreekt over de economie, you must have read in the news en dan zou je misschien gelezen hebben in de nieuws, that the Pope and the Church of Rome dat de paus en de kerk van Rome is against capitalism. is tegen het kapitalisme. But the Pope has come out with his capitalism, Maar de paus is met zijn kapitalisme gekomen. it's called the universal capitalism. Het heet de universele kapitalisme. Oké. Kapitalisme. You can read more. Google it and you'll find it. Je kunt meer erover lezen als je het googelt. It's based on the common good. Het is gebaseerd op de algemene goed. So what is good for you is not necessarily good for the whole world. Maar wat misschien voor u goed is, betekent niet dat het voor de hele wereld goed is. And therefore the Pope is saying Sabbath keeping is not really good for the whole world. En herinner dat de paus zegt vaak dat het Sabbat houden is niet goed voor de hele It wereld. may be good for Seventh-day Adventists, Het mag wel goed zijn voor de zevende dag Adventisten. for Seventh-day Baptists, Of de zevende dag Baptisten. for the Jews, Voor de Joden. but they are in the minority. Maar zij zijn in de minderheid. You have to select one universal common day, which is Sunday. U moet één universele dag, algemene dag kiezen en dat is zondag. So everything is based on the common good. Dus alles is gebaseerd op de algemene goed. Well, I went too fast. Let me Ik go ben een back. beetje te ver, gaan we een beetje terug. Now, if you look at this section, responsibility for everyone for the common good.
Als je kijkt naar deze sectie, verantwoording voor iedereen voor deze algemene goed. Here in 167, In 1:67 it says the common good therefore involves all members of society. en het zegt dat algemene goed heeft iedereen van de gemeenschap. No one is exempt from cooperating. Niemand wordt buitengelaten voor het niet samenwerken. So yes, the visible church may tell you all is well, Ja, de visuele kerk mag tegen u zeggen, alles is goed. but when the papal world government will be installed, Ja, maar wanneer de pauselijke wereldleiding zal geïnstalleerd worden, that time they will show you this documentation. op die tijd zullen ze u deze documentatie laten zien. No one can be exempted. Niemand wordt buitengesloten. If you believe that, Als je dat gelooft, that there are some exemptions, dat er mensen zijn die een uitzondering hebben, dankjewel. juiste means woord. you're burying your head in the sand. Dat betekent dat je je hoofd in het zand stopt. You know, Sister Ellen G. White says, it will come like an overwhelming surprise. Sister Wise zegt dat het als een algehele verrassing zal komen. I know many were shaken by the pandemic. Ik weet dat velen geschud waren door de pandemie. Now, many are believing that the pandemic will not come back again. Velen geloven dat de pandemie niet nog een keer zal komen. Many are praying to God Velen bidden tot God to say that there should be no more pandemics. te zeggen dat er geen pandemie meer zal zijn. But if you read more about technology, Maar als je meer leest over technologie and if you really understand how they want to tap your brainwave, en als je begrijpt hoe ze je hersengolf willen beheersen and how they want to track how much carbon you're emitting by buying products from the supermarket, en ze willen weten hoeveel CO2 je gebruikt voor de spullen die je koopt in de supermarkt, they have to have something like a pandemic again. dan moeten ze iets hebben zoals een pandemie nog een keer hebben. So when you look at this encyclical letter of the Pope, En wanneer ik kijk naar deze pauze-encyclopedie, you may be thinking you have your freedom still. u mag misschien denken dat je nog steeds uw vrijheid hebt, But it says here, all rights whatsoever, maar het zegt hier, wat voor enige recht dan ook, including those of what? Property. en dat inhoudt wat, ook die van bezit van land And of free commerce, en van vrije handel, are to be subordinated to this what? Principle. moet zich onderdanig gedragen aan deze principe. So what must we do? Dat betekent, wat moeten wij doen? We must continue the protest. Dan moeten we dus doorgaan met het protesteren. We need modern Luthers We moeten moderne Lutheranen hebben. to continue the protest, Om de protest door te laten, in gang te houden. because a time is coming Want er komt een tijd that church authority will dictate your conscience. dat de kerkautoriteit gaat zeggen wat je moet denken. Now, do you remember Martin Luther's speech Herinnert u Martin Luther zijn speech? at the Diet of Worms in 1521? At the Diet of Worms in 1521. Martin Luther was summoned to Worms to answer for his what? Controversial writings. Maar Martin Luther moest daar gaan naar Worms om antwoord te geven aan zijn controversiële schrijven. Which challenged what? The authority of the Catholic Church and its practices. Die de autoriteit van de katholieke kerk en zijn praktijk was aan het uitdagen. Dankjewel. Now listen to what he had to say. Maar luister nu naar wat hij te zeggen had. You know, Martin Luther was really a brave person. Misschien heel in het kort is waar Martin Luther
tegen de kerk inging en zei dat hij niet tegen But- zichzelf en God kan gaan. But all these scenes will be repeated. Maar al deze dingen zullen zich herhalen. If you look, the strategy of Satan. Als je kijkt naar de strategie wat Satan gebruikt, Now, this is a sermon in itself. dit is een hele preek op zichzelf. But just to show you how Satan attacks God's church, Maar om u even te laten zien hoe Satan Gods kerk aanvalt, I title it The 7 Phases of Satan's Attack. ik heb het getiteld de 7 fasen van Satans aanval. When you look at the first church, Als je kijkt naar de eerste kerk, at the end, it was all about worldliness. aan het einde ging het allemaal om waardigheid. Next, Smyrna is all about force. En Smyrna is alles over kracht. Next, Pergamos, the popular church, is all about compromising. Pergamos ging alleen maar over het mee eens worden met hun. During the Dark Ages, Thyatira, again force. Tijdens het duistere was weer macht. During the Sardis period, Tijdens de Sardis-periode, the divide and rule. het ging om scheiden en dan overheersen. During the Philadelphia period, it's all about church authority. In de Philadelphia-periode was het om de kerk zijn autoriteit. Talk about Laodicea, En als we het over Laodicea hebben, again about church authority. dan gaat het weer om kerk zijn autoriteit. So Satan is using churchianity to control our conscience. Dus Satan maakt gebruik van de kerkdingen om onze gedachtegang te controleren. Now, Onze when denken te when I controleren. look at Christians, Wanneer ik kijk naar christenen, there are two kinds of Christians. zijn er 2 typen christenen. Christians and churchians. Christenen en kerkgangers. Churchians are those who put church first and then the truth second. Kerkgangers zijn zij die de kerk op de eerste plaats zetten en dan de kerkwaarheid. Well, we need to be Christians putting God's word first. Maar we moeten christenen zijn die Gods woord op de eerste plaats zetten. You know, whenever I talk to people of other denominations, Wanneer ik spreek met de mensen van andere denominaties, they will always say, whatever you say is true. ze zullen tegen u zeggen, wat hij ook zegt, is waar. But I need to confirm with my church pastor. Maar ik moet eerst mijn kerkpastor spreken om te weten Well, of the het waar is. pastor wants to defend his church, Maar als de pastor zijn kerk wil verdedigen, and so he'll not give the truth to his church members. dus hij zal de waarheid niet geven aan zijn kerkgangers. And so here it says, Protestantism sets the power of conscience above what? The magistrate. Dan zegt het hier dat het protestantisme de macht van het eigen denken boven die van de magistraten zet. And the authority of the word of God above what? The visible church. En de autoriteit van de woord van God boven de visuele kerk. So if you go to the pen of inspiration, En als je naar de pen van inspiratie dan gaat, here it says, churchianity is doing much harm to Christianity. dan zegt het dat de kerkgangers vele slechte dingen doen tegen de christendom. And so when you look at church denominations, Dan wanneer je dus kijkt naar de kerkdenominaties, whichever denominations, welke dan ook, you have the first group. dan heeft je de eerste groep, First the churchians and the Christians. de kerkgangers en de christenen tegenover elkaar. Here the churchians, they often tell, the tares will be sifted out of the church and the wheat will remain in the church. Dan zeggen ze dat de onkruid zal uitgezeefd worden van de kerk en dat de tarwe zal blijven in de kerk. Now for them, church is structure. Voor hun is de kerk een structuur. But as a Christian, we don't go by that way. Maar als christenen gaan we niet op die manier aan het werk. For the Christians, they'll say the tares will remain in the church and the wheat will remain outside the church. En de christenen zeggen dan dat de tarwe binnen de kerk, de onkruid binnen de kerk, ja, nee, heb ik hem mis. De teers is But if you tarwe. look at Matthew 18:20, Dus de christenen zeggen de onkruid blijft binnen en de tarwe gaat naar buiten. it Oké, says, had ik het for goed? where
two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them. In Matthäus 18:20 zegt Jezus dat waar 2 of 3 samenkomen in mijn naam, daar zal ik in hun midden zijn. So let's look at the life of Jesus. Daarom laten we dan kijken naar het leven van Jezus. Remember, the Pharisees were always trying to catch Jesus. Herinnert u dat de fariseeën altijd Jezus probeerden te betrappen op een foutje? And they said, tell us by what authority doest thou these things? En dan zeiden ze tegen hem, zeg ons, welke autoriteit heb jij dat je deze dingen zegt? Or who is he that gave thee this authority? Of zeggen ze tegen hem, wie heeft u die autoriteit gegeven? So it is happening during Christ's time. Het gebeurt ook in de periode van Jezus. And therefore, Pharisaism in the Christian world today is not extinct. En daarom is fariseeën in de christelijke kerk christelijke wereld vandaag niet uitgeroeid. And therefore, Jesus didn't get baptized in the Sanhedrin. En daarom is Jezus niet gedoopt in de Sanhedrin. Where was his membership? Waar was zijn lidmaatschap? Yes, in heaven. Ja, in de hemel. So therefore, Pharisaism still exists today in my church and in all other Christian denominations. En daarom bestaat de fariseeënse manier van werken nog steeds in alle christelijke kerken in de wereld. In mijn kerk en in de andere. And therefore, En daarom, it should be for the churchians, thus saith the church. voor de kerkgangers zegt het moet zijn, dat zegt de kerk. But for the Christian, it's a thus saith the Lord. Maar voor de christenen is het, dat zegt de Heer. And so when you look in the past, Dus wanneer je dan kijkt naar het verleden, the Roman Catholic Church said this: heeft de Romeinse katholieke kerk dit gezegd. your relationship to Christ depends on your relationship to the church. Uw relatie tot Christus hangt af van uw relatie met de kerk. The biblical view says your relationship to the church depends on your relationship to Christ. En de Bijbelse manier van kijken zegt van jouw relatie met de kerk hangt af van uw relatie met Jezus. Of tot Jezus. And so, En dus, we have far more to fear from within than from without. we hebben meer te vrezen wat binnen zit dan wat van buitenaf komt. The hindrances De hinderingen are far greater from the church itself than from the world. zijn veel groter van de kerk zelf dan van de wereld. And therefore, when the Sunday law comes, Daarom wanneer de zondagswet komt, then you will know who is a true SDA. dan zult u weten wie een ware SDA is. The Sunday law is coming in our lifetime. De zondagswet die komt in onze leeftijd, in onze periode van leven. As it says here, we have been looking. Zoals het hier zegt, Wait, let me just go back. laten we teruggaan. We have been looking many years for a Sunday law to be enacted in our land. We hebben voor vele jaren gekeken wanneer de zondagswet zou komen in ons land. And now that the movement is right upon us, En nu dat de beweging recht op ons afkomt, we ask, vragen we ons, what are our people going to do in the matter? vragen we onszelf af, wat gaat ons volk doen als dit gaat gebeuren? Now you're seeing in America the Project 2025. In Amerika ziet u de project 2025. Donald Trump is fast forwarding many laws that are unconstitutional. Donald Trump is vele wetten aan het verspoedigen die helemaal tegen de constitutie gaan. Who is backing him? Wie heeft zijn rug? The Heritage Foundation, De Heritage Foundation. the Christian nationalists. De christelijke nationalisten. You see what's happening? Ziet u wat er eigenlijk gaande And is? so just to show you where we are in time, Om u te laten zien waar we in de tijd staan. because we need to see our timeline Want we moeten onze tijdlijn in de gaten that houden. God has given us. Dat God aan ons gegeven Because heeft. many today are still asleep. Want velen vandaag de dag slapen nog. Many believe that things will get better
by the year 2026. Velen geloven dat de dingen beter zullen worden tegen 2026. Now, this might be my last visit to Europe, Het kan zijn dat dit mijn laatste bezoek is aan Europa. because in 2026 the digital ID will be out. Want in 2026 zal de digitale identiteit uitgegeven worden. The EU has given you enough time De EU heeft u genoeg tijd to gegeven sort this out om dit uit te zoeken. from the year 2024 to 2026. Vanaf 2024 tot 2026. You need only 3 things in the New World Order. Je heeft alleen maar 3 dingen nodig in de nieuwe wereldorde. You need your mobile. U heeft uw mobiele phone nodig. I know many do not want to miss their mobiles. Ik weet dat velen hun mobiel niet willen missen. You need to have a bank account, U moet een bankrekening and you hebben. need to have a digital ID. En u moet een digitale ID hebben. Only 3 tools. 3 voorwerpen. The digital ID is your health certificate. Uw digitale identiteit is uw gezondheidscertificaat. Many are not realizing what this did to many. Velen weten niet wat dit gedaan heeft met velen. Now, I'm not mentioning that word because Ik zeg die woord niet, AI will catch me. dan zal AI mij vinden. So I need to use some actions. Dus ik moet bepaalde acties I eigenlijk have to gebruiken. outsmart AI Ik moet AI natuurlijk slimmer zijn. and AGI. En AGI, GPT? AGI? AGI? Artificial General Intelligence. Artificial General Intelligentie. Because you can really see when you dig more about AI. Want je kunt meer uitvinden over AI. In the past, Maar in het verleden, normally we would put data in. dan zouden we data inzetten. And the robot will do a specific task. Dan zou de robot een specifieke taak uitvoeren. But now what AI is doing, Maar nu, wat doet AI? you put all the data, Je zet alle data erin. and then the robot will think for itself. En dan gaat de robot voor zichzelf denken. What is that? Wat is dat? Sounds like spiritualism. Het lijkt op spiritisme. You see how the devil is using technology. Ziet u hoe de duivel technologie And the gebruikt? devil wants your mind. En de duivel wil uw hersenen, uw What denken. is Elon Musk doing with his Neuralink? Wat is Elon Musk aan het doen met zijn neuronische link? To enhance your brain. Om uw hersenen hun capaciteit te vergroten. So that you can be competent with AI. Zodat het kan strijden met de AI. So let's look at the timeline, God's timeline. Laten we kijken naar Gods tijdlijn. Well, technical problems do not leave me. Wel, de technische problemen die verlaten mij niet. I always fight with this. Ik ben altijd aan het vechten met dit. Okay, here it says, everything in our world is in agitation. Het zegt dat alles in onze wereld is in opschudding. There are wars and rumors of wars, Er zijn oorlogen en rumoeren van oorlogen. and the nations are angry. En de naties zijn boos. So now here we are in 2025, En nu, hier zijn we in 2025. and we know that the Sunday law will come, En we weten dat de zondagswet zal komen. and then the loud cry will go out. En dan zal de luide roep uitgaan. This is just to brush up the timeline for us all. Dit is alleen maar even om de tijdlijn voor ons te laten zien. And here the probation for all 70 Adventists will close En dan zal de genadetijd voor alle 37 Adventisten gesloten worden. before the general close of the world's probation. Voor de generale sluiting van de genadetijd voor de wereld. And then it says, the Lord has shown me clearly that the image of the beast will be formed what? Before probation closes. En dan zegt het, de Heer heeft me laten zien dat de beeld van de beest zal gevormd worden voordat de genadetijd gesloten wordt. So here you have the Sunday law. Dus hier hebt u de zondagswet. Here all the Adventist probation closes. En dan dat daar al de Adventisten hun genadetijd wordt gesloten.
Yes, that. that's not new to me. Dat is niet nieuw voor mij. Always there'll be some disturbance. Er zal altijd een verstoring zijn. Who will give the loud cry? Wie zal de luide roep moeten geven? Not all Seventh-day Adventists. Niet alle zijn evendaagse Adventisten. Only those who receive the early and latter rain. Alleen zij die de vroege en late regen ontvangen zullen So dat if doen. your names are on the church book, Dus als je naam op de kerkboek, in de there'll kerkboeken be, staan, there'll be some great surprises. dan zullen een paar verrassingen zijn. You will not be giving the loud cry. U wordt het luide roep niet gegeven. You know, when you look at the three angels' message, Weet u, wanneer je kijkt naar de drie engelen boodschap, how does it begin? hoe begint het? And the angel En de engel shouted, a begon te loud roepen, voice. had met de luide stem aan het roepen. Now, yes, so therefore when you give the three angels' message, Dus daarom, wanneer u de drie engelen boodschap geeft, we don't whisper in people's ears. dan zijn we het niet in mensen hun oren aan het fluisteren. We boldly go out and give the three angels' message. We gaan naar buiten en schreeuwen het uit. En geven de boodschap. And then after the Sunday law, God's wrath will fall upon this world En dan, na de zondagswet, zal God in the form of the seven last plagues. zijn raak zal vallen op deze wereld in de vorm van de 7 laatste plagen. And then Jesus comes. En dan komt Jezus. So now, Zo nu, it says here zegt het hier, that in this period, in deze periode there will be a third world war. zal er een derde wereldoorlog zijn. How do we know? Hoe weten we dit? Now, if you look at this quotation here, Als je nu kijkt naar deze citaat hier, it says everything in our world is in agitation. het zegt alles in de wereld is in opschudding. There are wars and rumors of wars. Er zijn oorlogen en rumors van The oorlog. nations are angry, De naties zijn boos. and the time of the dead has come that they should be judged. En de tijd van de doden is dan aangebroken dat zij geoordeeld So worden. this takes us where? To 1844. Dus dit brengt ons naar 1844. Then it says, En dan zegt het, only a moment of time as it were yet remain. en dan is het alleen maar een moment van tijd dat nog overblijft. Because the Sunday law would have come in the year 1888. Want de zondagswet had kunnen komen in 1888. Okay, wait, it's not moving. Okay, there is now a general engagement. Er is nu een samenkomst. So now in our present time. Dus nu in onze tegenwoordige tijd. And then it says, En dan zegt het, as yet the four winds are held until the servants of God shall be sealed in their foreheads. en dan worden de 4 winden tegengehouden totdat de dienaren van God verzekerd worden in hun voorhoofd. Now you can go to Revelation chapter 7. Je kunt naar Openbaring 7 gaan. There you read about the four angels. Daar leest je over de 4 engelen. And after God's people are sealed, En wanneer Gods volk verzegeld is, then it says here, then zegt the het hier. powers of the earth will marshal their forces for the last great battle. en dan zegt het dat de machten van de aarde zich zullen verenigen in een macht om de laatste grote strijd te And that voeren. is where you go to Daniel. En daar is waar je naar Daniel gaat. Okay, 12 verse 1. Naar Daniel 12 vers 1 gaat. And then Jesus will come. En dan zal Jezus komen. And that's what we're waiting for. En daar is wat we op wachten. When Jesus will come as King of Kings. Wanneer Jezus zal komen als koning der koningen. Amen. And therefore, what must we do? En daarom, wat moeten wij doen? We must make that preparation. We moeten die voorbereidingen doen. Because when Jesus comes, Want wanneer Jezus komt, He is going to reward His faithful. dan zal hij zijn trouwen waarderen. 2 Corinthians chapter 5, verse 7. 2 Corinthians chapter 5, verse 7. 2 Korinthe 5 vers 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 7. 2 Korint
As it says here, Zoals het hier zegt, behold, I come quickly, ik kom spoedig. and my reward is with me, En mijn beloning is met mij. to give every man according as his work shall be. En om aan elk te geven naar zijn werk zal het zo gaan. Now, if I should tell you En als ik u zou moeten vertellen that I'm just beginning my sermon, dat ik nu pas met mijn preek begin. because the title of my sermon is this: Want de titel van mijn preek is dit eigenlijk. The Prisoners of Hope. De gevangenen van hoop. But I've done something different. Maar ik heb iets anders gedaan. So just bear with me for a few minutes. Dus nog een paar minuten eventjes volstaan met mij. Now, if you remember, the scripture reading that I read En als je herinnert, de schriftlezing dat ik had, was Zechariah chapter 9, verse 12. was Zacharias hoofdstuk 9, vers 12. And so I rephrased the title: Dus heb ik de titel veranderd. Have we become the prisoners of our hope? Zijn wij de gevangenen geworden van onze hoop? Now, I know we all want to get ready to meet our Lord and Savior Jesus Christ. Ik weet dat wij allemaal klaar willen zijn om onze Heer Jezus We Christus te all ontmoeten. want to be good. We willen allemaal goed zijn. But with your own strength, you cannot be good. Maar in uw eigen kracht kunt u niet goed zijn. The carnal nature is greater than the spiritual. De, Carnal nature. de normale natuur is groter dan die van de geestelijke natuur. Because the things you don't want to do, you do. Want de dingen die u niet wil doen, dat zijn juist de dingen die u doet. And the things that you know that you have to do, you don't do. En de dingen dat u weet dat u moet doen, juist die doet u niet. You read the chapter of Romans chapter 7. U leest het hele hoofdstuk van Romeinen hoofdstuk 7. And therefore you and I are battling it out every day. En daarom ben u en ik het altijd aan het uitvechten. Elke And dag. then you give up En we geven soms op. before you go to bed. Voordat u naar bed gaat. You go down on your knees Gaat u op uw knieën. and then you pray to God. Gaat u op uw knieën en u bidt dan aan God. You ask God to forgive your sins. U vraagt God om uw zonden te vergeven. Say you lied on that day. En zeg dat u gelogen hebt op die dag. And in the morning when you got up, En in de ochtend wanneer je dan opstaat. well, you had a slight fever. En Slight fever. wanneer je dan een lichte koorts hebt. But because you're so used to lying, En omdat je zo gewend bent te liegen. that when someone passes by and say, how are you keeping? En als iemand voorbij gaat en vraagt, hoe doe je het? Oh, I'm doing good. Dan zegt hij, ik doe het goed. And then you realize, oh, I lied. En dan denkt hij, oh, ik heb weer gelogen. You know, it is a struggle. Het is een worsteling. And therefore, when you go down to Romans chapter 7, I think it's verse 25, it says, En dan wanneer je naar Romeinen hoofdstuk 7 gaat, en ik denk dat het vers 20 is, zegt het. that who will come to your help? Wie zal tot uw hulp komen? Only Jesus. Alleen Jezus. Amen. If the spiritual was greater than the carnal, Als de geestelijke groter was dan het vleeselijke, then you don't need Jesus. dan had je Jezus niet nodig. And therefore, today in the world, En daarom vandaag de dag in de there wereld, is hardships, er zijn there are trials, er zijn strijd en worstelingen. and you want things to go your way. En u wil dat de dingen op uw manier gaan. You build that hope Dan bouwt u die hoop that you have created. dat u heeft geschapen. But then disappointments come. En dan komen de teleurstellingen. And then you become what? En dan word je wat? Prisoners to your hope. Gevangen in uw eigen hoop. And therefore you have to go to Zechariah chapter 9 and verse 12. En daarom moet hij naar Zacharias hoofdstuk 9 gaan, The en vers Lord 12. is saying, De turn Heere you zegt- to the stronghold. Keert u om naar de stronghold. Stronghold means turn to Jesus. He's the Dit betekent stronghold. dat je naar Jezus terug moet keren. Ye prisoners of hope, Gij gevangenen van hoop. even today do I declare that I will render double unto thee. Het zegt dus, ik lees het eventjes voor. Keer terug naar de burcht, gij gevangenen die hoop moogt koesteren. Nog heden verkondig ik, dubbel zal ik u vergelding doen. God is saying, I will bless you doubly. God zegt, ik zal u dubbel zegenen. He will bring you out of the pit. Hij zal u uit de put brengen.
As you look in verse 11. Zoals je ziet in vers 11 staan. As for thee also, by the Sorry? as for thee also, En zoals ook voor by u, the blood of thy covenant, I have sent forth thy prisoners out of the pit. ook laat ik ter wille van uw eigen verbondsbloed de gevangenen onder u vrij uit de put. And therefore God is calling us back to his fold. Daarom is God ons terug aan het roepen naar zijn As hart. God spoke to Jeremiah Zoals God sprak tot and Jeremias. asked Jeremiah to speak to the men of Judah. En aan Jeremias vroeg om aan de mensen van Juda te spreken. Return ye now everyone from his evil way and make your ways and your doings good. Nu dan, bekeert u allemaal van uw verkeerde, van uw boze weg en betert uw handel en wandel. What was the answer? Wat was hun antwoord? Go to verse 12. Ga naar vers 12. It says, and they said, there is no hope, En zij zeggen, het baat niet. but we will walk after our own devices, Want wij zullen onze eigen gedachten volgen. and we will everyone do the imagination of his evil heart. En een ieder naar de verstoktheid van zijn boos hart handelen. And therefore, we want to have our way. En daarom willen we onze eigen wegen bewandelen. Now, people in the world, Nu, de mensen in de wereld, they don't have as much light as we have. zij hebben niet zoveel licht zoals wij hebben. And so when disappointments come, Dus dan wanneer teleurstellingen komen, what is their way of escape? wat is hun manier om Well, weg te komen? death. De dood. Now, what is the world's population today? Wat is de wereldpopulatie vandaag de dag? Do you know what's the world's population? How much? Yes. 8.1 billion people. 8,1 biljoen mensen. And according to the survey done by the World Health Organization, En naar de survey die de Wereldgezondheidsorganisatie heeft gedaan, here they say hier wat zij zeggen. about 740,000 global deaths from suicide occur annually. Dat er 740.000 zelfmoord wordt gepleegd elk jaar. It means one death every 43 seconds. Het betekent dat één die doodgaat om de 43 seconden. People are dying. Er zijn mensen die sterven. We are getting good spiritual food. Wij krijgen goede spirituele voedsel. Or what's happening to people out in the world? Maar wat gebeurt er met de mensen daarbuiten in het wereld? They are dying outside Christ. Zij gaan dood buiten Jezus Christus. And therefore, I learned a very important principle. En daarom heb ik een hele belangrijke principe geleerd. And I apply it in my medical missionary work. En dan past ik toe in mijn medische zendingswerk. Dankjewel. Now, I'm not saying it's wrong to have a good study in a classroom, Ik zeg niet dat het verkeerd is om een goede studie te hebben in een klas. but when you think how people are dying like flies outside the church, Maar wanneer je denkt dat mensen doodgaan als vliegen buiten de kerk, we have to take up the principle that Jesus used. dan moeten wij de principe opnemen dat Jezus heeft gebruikt. Come, and I will make you fishers of men. En ik ga van u vissers van mensen maken. And therefore, when I train medical missionary students, Daarom wanneer ik medische missionaren studenten traint, I tell them, come with me to the patient's home. dan zeg ik tegen hen, ga samen met mij naar de patiëntenhuis. The first week, you watch me what I do to the patient. De eerste week kijkt u naar mij wat ik doe met de patiënt. The second week, you do. I watch what you do. En de tweede week, dan doe jij het en dan kijk ik wat jij doet. The third week, you do. I'm not there with you. En de derde week doe jij het en daar ben ik niet But aanwezig. if you're in trouble, call me. Maar als je problemen tegenkomt, bel me op. You know, when you have a live patient before you, Maar wanneer je een levende patiënt voor je heeft, you do things differently. dan doe je de dingen anders. Many know about hydrotherapy. Velen kennen wat hydrotherapie betekent. But do you know how hot to make it? Maar weet je hoe je het moet maken vanuit het hart? Unless you are with Maar a hoe live heet je het moet patient, maken? you will then learn.
Weet u hoe het heet ieder water moet maken? Tenzij u met een levende patiënt te maken heeft, dan zal u pas weten hoe heet het moet zijn. If you should do for a little baby, what do you do? Als je het voor een kleine baby moet doen, How do you wat zou je test the doen? water? Hoe test je de water? You may put your finger in, but that's not right. Je kunt uw vinger erin zetten, maar dat is niet goed. You have to put your elbow. Je moet uw elleboog erin zetten. See, you learn all practically. En je leert alles in de praktijk. And therefore, people are dying today. En daarom, mensen sterven vandaag de dag. Do you know how many people die in Holland every day Weet u hoeveel mensen doodgaan in Nederland elke dag? of suicide? Van zelfmoord? That's correct. 5 people 5 mensen, dat is correct. every day. Elke dag. Did they receive the gospel news? Hebben ze de evangelie ontvangen? In India, 28 people die every day In India, 28 mensen sterven elke dag. because of suicide. Vanwege zelfmoord. Every hour, one student dies Elk uur 1 student sterft. because they are much under pressure. Omdat ze onder druk zitten, vele druk zitten. So why are they taking their lives? Maar waarom nemen ze dan in leven? Waarom plegen ze zelf? Because they don't have Jesus in their lives. Omdat zij Jezus niet in hun leven hebben. Amen. No Jesus, Als u geen Jezus hebt, no peace. dan heeft u geen vrede, geen rust. No Jesus, Als u no Jezus peace. kent, dan kent u wat vrede of rust is. Now I saw this statement at the backside of a car, Ik heb deze statement aan de achterkant van een auto gezien. and it caught my Als ik- attention. En het pakte mijn aandacht. Now always behind my van I put some stickers En altijd achter mijn busje zet ik een paar stickers. to provoke the minds of the people in the world. Om de gedachten van de mensen een beetje te prikken die in de wereld zijn. And so I had a sticker behind my van. Dus heb ik een sticker achter mijn van geplakt. Get rid of diabetes in 15 days. Zorg dat diabetes verdwijnt in 15 dagen. Oh, no, it goes this way. I had a stop sign. Ik had een stopteken. You know the stop sign, the red? Je kent de stopteken, de rode en de witte streep. And inside that red area, En in die rode gedeelte van die teken I put these words, stop diabetes in 15 heb days. ik gezet, stop diabetes in 15 dagen. And you'll not believe there was one man on his bike. En ik geloof niet, maar er was iemand op zijn fiets. And I was driving fast. En ik ging hard. But at the red light, he wanted to talk to me. Maar bij de stoplicht wou je met me But then it spreken. turns green. En toen werd het groen. And I cannot have a conversation with him when it's green En light. dan kan ik geen conversatie met hem hebben en het is groen licht. So he kept following me Dus hij at bleef every mij stop. volgen. Tot elke stop. And then I realized he wanted to talk to me. En toen begreep ik dat hij met mij wil spreken. And then I went on the side. En toen ben ik aan de kant gaan staan. You know, you have to startle the minds of the people in the world. Je kunt de hersenen van de mensen prikkelen die in de wereld zijn. And therefore you need En Jesus. daarom heb je Jezus nodig. You need to have that experience with Je Jesus. moet die ervaring hebben met Jezus. As it says in Psalms 34 verse 8. Zoals het zegt in Psalm 34 Oh, vers 8. taste and see that the Lord is good. En tast en proef dat de Heer goed is. Blessed is the man that trusted in him. Gezegend is de mens die in hem gelooft en Now, vertrouwt. how does God speak to us? Maar hoe spreekt God dan met ons? I know some are saying God is speaking to me directly, Sommigen zeggen dat God rechtstreeks tot me spreekt. but you have to be a bit careful Maar je moet een beetje voorzichtig zijn. because even the devil can speak to you. Want zelfs de duivel kan tot je spreken. Dankjewel. Okay, he's forgotten to drink his water because the sermon is so interesting. So God speaks Ik was through vergeten mijn his water te word. drinken. Maar God spreekt door zijn woord. Now there are many Bibles. Nee, er zijn vele Bijbels. Which Bible? Welke Bijbel dan? Now this is a series that I did. Dit is een serie dat ik heb gedaan. How historically we got our manuscripts. Hoe historisch wij onze manuscripten hebben ontvangen. But the true Bible is the King James Bible. Maar de ware Bijbel is de King James Bijbel. De King And it James. came out in the year 1611 En het kwam uit in het jaar 1611. when English reached its peak. Toen Engels zijn piek behangen. Engelen? English. Engels
zijn piek bereikte. during the Elizabethan period. In de periode van Elisabeth. That is when Shakespeare wrote his plays and dramas. Het is de periode dat Shakespeare zijn spel en drama's And had so the geschreven. King James Bible has a reverential language. En daarom heeft de King James Bijbel een gerefereerde taal. Ja. But if you look at other Bible versions, Maar als je kijkt naar andere versies van Bijbels, a lot of verses are missing. vele versen worden gemist. Now this is just a few over Dit is maar here. een paar die gemist worden. But if you look at the King James Bible and go to Acts chapter 8:37, Maar als je in de King James Bijbel gaat en je gaat naar de Handelingen hoofdstuk 8 vers 37. and it's a very important Bible verse. En het is een hele belangrijke Bijbelse vers. Because at the end it says Jesus Christ is the Son of God. Want aan het einde zegt het dat Jezus Christus de Zoon van God is. But if you go to the NIV, Als je naar de NIV gaat, you find that verse 37 is missing from 36 to 38. en dan vind je dat de teksten gemist, uitgelaten zijn vanaf vers 36 tot en met 38. Or they distort the Bible verse. Of ze hebben de Bijbelvers een beetje verwrongen. And therefore you need to read the right Bible, En daarom moet je de juiste Bijbel lezen. that the Lord will speak to your heart. Zodat de Heer spreekt tot uw hart. Now a survey was done in the Adventist church. Er is een survey gedaan in de Adventist kerk. Now it's very interesting. Only 48% read their Bibles daily. En het is heel interessant, want alleen maar 48% van hen lezen hun Bijbel dagelijks. But 100% expect to be in heaven. Maar van de 100 verwachten zij in de hemel te zijn. Those who never read their Bibles is 3%. Zij die hun Bijbel nooit lezen is 3%. So we need to read the Word of God. Dus we moeten de woorden van God lezen. What does the Word of God do to us? Wat doet Gods woord met ons? Here it says, it's written for our learning, Het zegt hier in Romeinen 15 vers 4, het is geschreven voor ons om te leren. that we through patience Dat wij door geduld and comfort of the Scriptures en door de betroosten van de woorden van God, might have what? Hope. wat mogen hebben? Hoop hebben. So who is our hope? Wie is dan onze hoop? Well, let's go to 1 Timothy chapter 1 verse 1. Laten we dan naar 1 Timotheüs 1 gaan, vers 1. It says, Lord Jesus Christ, which is our hope. Dat zegt dat Jezus Christus is onze hoop. Go to Jeremiah 17:7. Als je naar Jeremia 17:7 gaat, Whose hope the Lord is. wiens hoop de Heere is. And therefore, En daarom we need Jesus. hebben wij allemaal Jezus nodig. We need him not only on Saturday, Sabbath. We moeten hem niet alleen op Sabbat nodig op zaterdag. We need him every hour. We hebben hem elk uur nodig. Every hour, most gracious Lord, no tender voice like thine can peace afford. Everyone can sing. Iedereen kan I zingen. need thee, oh I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. We need Jesus We hebben Jezus every nodig. hour, Elk uur, every minute, elk minuut and every second. en elke We seconde. need Jesus. We If you hebben we take Jezus nodig. Jesus with you, Heb je Jezus met je meegenomen? disappointments will not be disappointments. Dan zullen teleurstellingen geen teleurstellingen meer zijn. All you have to do Alles is wat je to hebt te doen invite Jesus into your heart. is Jezus uitnodigen in uw hart. I agree, we are in a world of suffering, Ik ben het met u eens dat we in een wereld van lijden zijn, difficulty, van moeilijkheden, trial, van testen and sorrow await us all. en droevigheid die ons allemaal afwachten.
For every trial, God has provided help. Voor elke test heeft God hulp voorgelegd. You know, we as God's people should not be discouraged. Wij als Gods volk moeten niet ontmoedigd zijn. Because Psalms 46 verse 1 says, Want Psalm 46 vers 1 zegt, God is our refuge God is onze and strength, toevlucht en a kracht. very present help in trouble. Een goede hulp als we in problemen zitten. And so none need abandon themselves to discouragement En daarom- and despair. En daarom hoeft niemand zich toe te laten aan teleurstellingen en dat men angst heeft. Satan may come to you with the cruel suggestion. Satan mag bij u komen met gruwelijke suggesties. Yours is a hopeless case. Dat uw geval een hopeloze geval is. You are irredeemable. Dat je niet gered kan worden. But there is hope for you in Christ. Maar er is hoop voor u in Christus. So what must we do? Dus wat moeten we dan doen? We need to look at the roses and not at the We thorns. moeten naar de rozen kijken, maar niet naar de doornen. You know, when you see a beautiful rose, Weet u wanneer u een prachtige roos ziet? where does your eye go? Waar gaat uw oog naar? It goes to the Het roses. gaat naar de rozen. And then you realize there are thorns. En dan realiseert u zich dat er doornen zijn. But let us sweeten the bitter cup with patience and love. Net als? Let us sweeten the bitter cup Oh, with laten we patience and love. de bittere kop zoeter maken met So even geloof. if met geloof. discouragement and trials come to you, Dat zelfs als dan de testen naar u komen, the Lord is saying, dan zegt de Heer, all things work together for good. alles werkt samen tot het goede. Now we only think only the good things work for good, Niet alleen de goede dingen werken tot het goede, but also the trials and discouragements and trials that you have maar ook de testen en teleurstellingen die u heeft, work for good. werken voor het goede, ten goede. Now you all know who Corrie ten Boom is. U weet allemaal wie Corrie ten Boom is. She's a fellow citizen of you all. Het is een mede-landgenoot van uzelf. Now we need not talk much about her since we are racing against time. We gaan niet veel over haar zeggen, omdat we tegen de tijd zijn aan het strijden. But she had a difficult time, Maar zij had een moeilijke tijd. especially when the Germans came into the Netherlands. Speciaal toen de nazi's in Nederland kwamen. And she was from the watchmaker family. Zij was van de horlogemakersfamilie. And she rescued many Jewish Ze heeft people. vele Joodse mensen gered. And eventually a spy betrayed her. En uiteindelijk heeft een spion haar verraad. She was taken to the concentration camp. Ze is naar de concentratiekamp gebracht. It was a hard life. Het was een harde leven. She was packed in a room Ze zat helemaal in een kamer met which vele mensen. could accommodate only 200 people, Die eigenlijk alleen maar 200 mensen zou but kunnen there were bevatten. 700. Maar er waren 700 mensen in diezelfde kamer. It was a woman's cell, Het was een vrouwencel. a lot of lice and fleas. Heel veel vliegen en maden. But then she realized it was a blessing Maar toen realiseerde ze zich dat het een zegen moest zijn. because the Nazi soldiers didn't come to their room. Want de nazi-soldaten kwamen niet naar hun cel. It was so dirty. Het was zo vies. And then she realized that because of the dirtiness, En dan realiseerde ze zich dat vanwege de the viezigheid soldiers didn't come into the room. en de soldaten dus niet in de kamer kwamen. So it was difficult times for her. Dus het was moeilijke tijden voor haar. And she knew that God was perfecting her character. En ze wist dat God haar karakter was aan het verbeteren. Now, if I had the time, I would have shared with you. Als ik de tijd had, had ik met u samen. But you must have all read that book, Maar u moet haar boek waarschijnlijk al gelezen the hebben. Corrie ten Boom book. Corrie ten Boom boek. And so she realized En zo realiseerde ze zich that dat our plans are not always God's plans. onze plannen is niet altijd Gods plan.
He may see that it is best for us and for his cause to refuse our very best intentions. Het kan zo zijn dat hij ziet dat het beste voor ons is niet het juiste voor zijn plannen You know why of zijn intenties. we make wrong plans? Weet u, we maken verkeerde plannen. Because you need to ask yourself, Maar we moeten onszelf eigenlijk afvragen, what is driving your life today? wat stuurt uw leven vandaag de dag? Is it money? Is het geld? Is it power? Is het macht? Is it pleasure? Is het genot? Is it the ease of life? Is het de vrede leven? Or is it Jesus that is driving your life today? Of is het Jezus dat uw leven vandaag de dag aanstuurt? And therefore, every prayer that you offer to God En daarom elk gebed dat je aan God opzendt, must be filtered through Jesus Christ. moet door Jezus Christus gefilterd worden. And then it says, En dan zegt het, often our plans fail that God's plans for us may succeed. en dan zegt het, vaak falen onze plannen, zodat de plan van God kan volbracht worden. In the future life, the mysteries that here have annoyed and disappointed us will be what? Made plain. In de toekomst zal wat allemaal ons verveeld hebben en ons teleurgesteld hebben, duidelijk gemaakt worden. Many get disappointed with God Velen worden teleurgesteld met God, for not answering their prayers. doordat God hun gebeden niet beantwoordt. Often they will end the prayer, not my will, but thy will be done. Vaak zullen ze hun gebed eindigen met niet mijn wil, maar uw wil geschieden. But you need to surrender your will to God. Maar u moet uw wil aan God overgeven. When you're in heaven, En wanneer u dan in de hemel bent, you will see that your seemingly unanswered prayers and disappointed hopes have been among our greatest blessings. en wanneer u dan in de hemel komt, dan zal u zien dat alles wat lijkt dat onze gebeden niet beantwoord werden, of dat wij teleurstellende hoop hadden, was onder de grootste zegeningen. And therefore, Corrie ten Boom, En daarom zegt Corrie ten Boom, in her book, she said, schrijft ze in haar boek, by my own suffering, I only understood a fraction of the suffering of Jesus. door mijn eigen lijden heb ik alleen maar een fractie van het lijden van Jezus begrepen. And therefore, if you look in Desire of Ages, En daarom als ik kijk in de wens der eeuwen, I think it's page 80, ik denk dat het pagina 80 is, that every day we have to read the life of dat Jesus elke dag moeten we het leven van Jezus lezen. and to understand the suffering that he has gone through. En het lijden van hem begrijpen dat hij moest doorstaan. But Jesus, he left his high command. Want Jezus heeft zijn hoogste His high command, his throne, ja, Jezus op zijn hoogste troon because of the great love that he had for you and for me. verliet zijn hoogste troon vanwege zijn liefde dat hij had voor u en mij. And he set an example to us En daardoor gaf hij een voorbeeld voor that ons. despite what the circumstances may be for you, Dat het maakt niks uit wat de omstandigheden mogen zijn voor u en mij. we still need to glorify God. We nog steeds God moeten verheerlijken. And therefore, just like Paul and Silas, who were in prison, En daarom net als Paulus en Silas die in de gevangenis they were zaten. singing in the prison. Zij waren aan het zingen in de A gevangenschap. time is coming, Een tijd komt maybe many of us will be thrown in prison, dat misschien velen van ons in de gevangenissen zouden gegooid worden. but we should remember Maar wij moeten herinneren that we need to forgive our persecutors. dat wij onze vervolgers moeten vergeven. And like Jesus, En net als Jezus, who said, die zei, Father, forgive them, Vader vergeef ze, for they know not what they do. omdat ze niet weten wat ze doen. Can this be on our lips Kan dit op onze lippen zijn? as we near the end of time? Als we de einde benaderen, Many of God's people will be persecuted. velen van Gods volk zal vervolgd worden.
But like Jesus, Maar net als Jezus we should say, moeten wij zeggen, Father, Vader, forgive them, vergeef ze, for they know not what they do. want ze weten niet wat ze doen. And so we need to pray for these people who are going to persecute God's people, Zo, wij moeten bidden voor deze mensen die Gods volk zullen vervolgen. that they would repent and be saved in God's kingdom. Dat zij zich zouden bekeren en gered worden voor Gods koninkrijk. So I pray that each one of us will be ready. Dus ik bid dat elk een van ons klaar zou zijn. Ready for the crisis that is coming. Klaar voor de crisis die voor ons staat. Put faith above fear. Geloof boven angst zetten. Don't worry how you'll go through the time of crisis. Maak je niet druk hoe je door de crisistijd zal gaan. Remember, Jesus will be with you. Herinner dat Jezus met u zal zijn. So let us make that preparation. Daarom laten we ons die voorbereidingen maken. Because those who fail to prepare Want zij die falen om voor te bereiden, are preparing to fail. zijn dus aan het voorbereiden om te falen. So let us get ready. Zo laten we klaar zijn. Jesus is coming. Jezus komt. This is my prayer. Dat is mijn gebed. Maranatha. Maranatha. Amen. Okay, those of you who can kneel down, Zo, zij die kunnen neerknielen, laat ze knielen. let's pray. Laten we bidden. Our gracious and eternal Father, Onze genadige en eeuwige Vader, we come with humble hearts before thy throne. we komen met nederige harten voor uw troon. We want to thank you from our hearts We willen u bedanken vanuit onze harten for the great sacrifice in sending your Son, Jesus Christ, voor de grote offer die gebracht is door uw Zoon Jezus Christus te sturen. to come and die for each one of us, Om te komen en dood te gaan voor elk een van ons. to make himself of no reputation, Om zichzelf van geen reputatie te maken. to become like one of us, Door als een van ons te worden. in order to save us in his kingdom. Om ons te redden voor zijn koninkrijk. Lord, I pray that we will take Jesus with us, Heren, ik bid dat wij Jezus met ons samen zullen nemen. that we will invite Jesus into our hearts. Dat we Jezus zullen uitnodigen in onze harten. There are many who are in the valley of decision, Er zijn velen die in de vallei van beslissingen zijn. who have not yet accepted Jesus Christ in their hearts. Die Jezus Christus nog niet hebben ontvangen in hun hart. We pray for these people. We bidden voor deze mensen. We pray for those who are out in the world, We bidden voor zij die daar buiten in de wereld zijn. that they will find Jesus. Dat zij Jezus zullen vinden. And I pray, Lord, that each one of us Ik bid, Heer, dat elk een van ons will continue to sow the seeds of truth door zullen gaan met het, de zaden uit te strooien van waarheid. in the hearts of many who are without a shepherd. In de harten van velen die onder onze leiding zitten. Thank you for the message that you have given us this morning. Dank u voor de boodschap dat u ons heeft gegeven vanochtend. For I pray in Jesus' name. We bidden wij in Jezus' naam. Amen. Amen. So, how many of us are thankful for the message? Hoeveel that van was ons brought zijn to us? dankbaar voor de boodschap? It's a bit long. Het is misschien een beetje lang. The lunch will soon follow. De lunch zal zo volgen. But to finish, Maar om te eindigen we would like to sing a song. willen we toch nog een lied zingen. 251. 251. I serve a risen Savior, He's in the world today. I know the King is living, whatever man may say. I seek His hand of mercy,
hear his voice of cheer. And just the time I need him, he's always near. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me, he talks with me, along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know he lives. He lives within my heart. In all the world around me, I see his loving care. And though my heart grows weary, I never will despair. I know that he is leading through all the stormy blast. The day of his appearing will come at last. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and he talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know he lives. He lives within my heart. Rejoice, rejoice, O Christian. Lift up your voice and sing. Eternal hallelujahs to Jesus Christ the King. The hope of all who seek him, the help of all who find. No, there is so loving, so good and kind. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and he talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. And you ask me how I know he lives. It's because he lives within my heart. Amen. Amen. Before we make our final prayer, Voordat we onze laatste gebed zeggen, I just want to announce that we have a nice lunch for all of you. dan wil ik zeggen dat wij genoeg lunch hebben voor elkeen. After lunch, Na lunch there is a short presentation on health. is er een kleine presentatie over gezondheid. If you have health questions, Als u vragen heeft, if you have any illness or any disease, of u heeft ziektes of wat u ook mag hebben, your family or your friends are ill, of u heeft vrienden of familieleden die ziek zijn, then this presentation could be for you. dan is deze presentatie voor u. I believe as the presentation could be a bit more dynamic, Ik geloof dat het iets meer dynamischer zou zijn. you could ask questions Mensen stellen vragen that are of interest to you. dat misschien van interesse zijn voor u. So with this said, then we can have a word of prayer. Dit gezegd hebben, dan kunnen we een woord van gebed hebben. And lunch, En dan lunch. you can make the line on this side, Dan kunt u de lijn aan deze kant maken voor lunch. and lunch will be served for you. En dan zal de lunch opgediend worden voor u. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you, Lord, for the bread of life that was broken to us today. we danken u voor het brood des levens dat gebracht is aan ons vandaag. Oh, Father, we ask you that you help us be reflective on your word.
En Vader, help ons als wij reflecteren over uw woord. Be honest, Lord, to our condition. We moeten dit doen, Heer, omdat het voor om onze conditie gaat. And make personal decisions to eternal life. Omdat wij eeuwige beslissingen moeten nemen voor het eeuwig leven. Help us discern the things that are going on in the world. Laat dat wij de dingen die in de wereld omgaan kunnen opmerken. Lord, the things that were presented to us this morning, De dingen die vanochtend aan ons voorgedragen zijn, Heer. show us and Laat help us ons zien. discern the good and evil. Dat gaat om het strijd tussen slecht en goed. Oh Father, please help us forsake Ja. the simplicity that you rebuke in your word. Help, Vader, dat wij kunnen begrijpen hoe simpel het is uitgelegd in ons, aan uw woorden. Help us become intelligent Christians. Help ons om waardige christenen te zijn. Oh Father, we ask you that you help us have a blessed Sabbath day after this. En Vader, we vragen u om dat wij een gezegende Sabbatdag mogen blijven hebben na dit. And that you help us make use of the things that are being presented today. En help ons om gebruik te maken van de dingen die vandaag voorgedragen zijn en voorgedragen worden. Bless us and keep us. Zegen ons en bewaar In ons. Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Smakelijk eten. Welcome aboard KLM. In just a few minutes, we'll be landing at Amsterdam Airport. Pastor Barry, prepare, because we are here. And the foundation of our movement as a people. You know, I was alarmed the other day as I was listening Mayday! to the news. Mayday! Er komt er een revivaldag in Den Haag. Een oproep tot ontwaken. De tijd is nu. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Thank you, Jesus, for reminding me. We moeten snel naar Laan van Hoornwijk nummer 140. De uitzending moet nu live gaan. We moeten snel naar Laan van Hoornwijk nummer 140. De uitzending moet en nu live gaan. Have you heard the good news? We need revival. Do you know that Pastor Maurice Berry is coming to ATS Ministry? Tickles me. We need more of the Holy Spirit. And we need to be led by God's Spirit. And we need to be bearing the fruits of the Spirit one towards This another. coming Sabbath, you have to be And if we at don't Laan have van these Hoornwijk fruits- 140 in Den Haag. Don't be too late and don't miss the date. You're all invited to ATS Ministry, Quaid, July 19th. Pastor Barry, you have arrived in the Netherlands. Are you ready for the revival? I will be there! Ik kan niet bij jou komen, schatje. Ik ga naar de kerk. Pastor Barry gaat vandaag preken. ATS HDTV.